Maurice, was ik klaar, joh? Ik kan de regisseur aanstaan. Ja, ik wens je veel succes. Hey, jongens, vang hem al op, Maurice. Zo zeg ik, spring maar erin. Spring maar niet, want de blis kapot hangt. 1, 2, ja! De kondor vliegt heel hoog door de lucht. Door de lucht vliegt Maurice de kondor. Maurice de kondor door de lucht. Over berg en dal klinkt hoorngeschal, maar het is Maurice de kondor en niet de postkoets. Door de lucht. Hij vliegt een kondor, nog meer, nog meer. Kijk wij, open de lucht. De kondor ligt hoog door de lucht. Nog een, alleen dan komt de volgende. Vliegt een kondor. Startbaan klaarmaken, hé, wie de rest niet. Voor ik nog een middels het ken kapot. De kondor is weer 250, nee. Hij vliegt een kondor door de lucht. Hij vliegt een kondor. Hij doet dadelijk met de R bij, met de R. Door de lucht. Ja, ja. La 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 la. De E hebben jongens voeten. La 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 de kondor vliegt hoog door de lucht. In een gansnest kondors in het berg vliegt door de lucht. De kondor vliegt hoog door de lucht. Een heel nest kondors door de lucht. Er vliegt een kondor door de lucht. La la la. Going down, Mayday, Malaysian Airlines, going down. Mayday. Nee, te gek hoor. Ik weet dat ik weet dat het geweldig wat kunt zitten. Te gek. Jongens, meisjes. Zaalvoetbalvereniging De Kilo. Meeste gezin heb kind erbij tot de naam veranderen in de statuten, weet ik niet, maar de naam veranderen in De Kilo's. Want de meesten hebben toch een short dikke mensen. Proficiat met wat geholpen. En ja, geweldig om in zo'n dorp te zitten. Ik moet zeggen, dat mogen bekendmaken. Ik heb me vanaf vastelavond de infectie op het stuk ben. Ik denk dat heel geen 2 uur vol, maar het is hartstikke geluk dankzij u. Hey, hartstikke chic. We waren gewoon niet ouder. We trekken het gewoon. We waren niet ouder. Als dan ik hier met 64 jaar, voor u gun ik hetzelfde. Hey, dan vind je dat je gaat verdienen. Want om een vereniging in zo'n dorp, die in eigen kring eerst nog prikken gedaan is. Dan zou je het ultieme gerecht, wat ze